Struikeltik, overal tegenaan looptik, scheltik, met mijn gezichtstrekkingen, slaatik, ook dwangtics, dus dwanghandelingen. Dus ik moet bijvoorbeeld 4 keer een bel aanraken. Schreeuwtics, ja, ik heb eigenlijk alles. Ik heb het hele pakket. Jules de la Tourette. Maar je voelt je goed aankomen. Ik heb altijd op regulier onderwijs gezeten. Dus gewoon normale scholen, geen speciaal. Ik zit hier ook nog maar 3 jaar op school. Maar op een gegeven moment was het zo heftig dat ik een tik in mijn nek had. Dat ik mijn nek heel hard naar achter moest gooien. En daar werd ik onwel van. En ik kon op een gegeven moment niks anders dan op een bed liggen. En soms naar beneden lopen voor drinken en eten. En film kijken. En op een gegeven moment ging ik 1 keer per week of 2 keer per week naar school. En toen liep ik er ver achter. En toen hebben we onder andere bij Lindenstein gekeken. En toen moest ik hierheen. En nu maken we gewoon het examenjaar hier ook af. Ik zit nu in het 3e jaar, dus nog 1,5 jaar en dan ga ik gewoon verder met regulier. Nee, wit met zwarte stippen. Nee, wit met zwarte vlekken. Nee, zwart met witte vlekken. Is het koe nou zwart met witte vlekken of witte met zwarte vlekken? Nou, de meeste kinderen hier op school hebben eigenlijk allemaal lichamelijke beperking. En voor mij is het meer, je hebt hier meer begeleiding, je krijgt hier hulp. Als je te moe bent, dan moet je het aangeven, dan kun je bijvoorbeeld slapen. Nou ja, regulier kan dat niet. Goedemorgen. Goedemorgen, dames. Wij gaan dan elke maandag en donderdagochtend naar de burgemeester Harmel school en daar hebben we dan de praktijk. En de theorie doen we hier op Lindenstein. Er wordt hier eigenlijk niet gepest. Nou ja, ook omdat iedereen hetzelfde heeft. Maar ja, pest, dat is hier best wel abnormaal, om het zo maar te zeggen. Ja, als je een opmerking plaatst, dan heb je gelijk 5 kinderen die wat van zeggen. Nou, dat heb ik op normale scholen niet. Dat voelt wel veilig. Als iets is, dan helpen ze meestal ook. Soms dan vragen ze van, lukt het? En dan lukt het bijvoorbeeld wel, of dan lukt het niet. En dan zien ze dat. Klassen zijn veel kleiner. Ik heb 9 leerlingen in mijn klas, maar normaal zijn er 30. Ik heb hier wel vrienden op school, vooral in mijn klas. Ja, dat is wel fijn. Wil jij op een kruk zitten? Nee, ja, eigenlijk wel. Maar... Eigenlijk wel, maar dat is beter voor je rug, hè? Ik wil eigenlijk iets doen met dans, zang of acteren. Maar als dat niet lukt, dan wil ik eventplanner worden. Daniel, niet mee bemoeien. Nee. Kijk, ik zit er nog meer drugschool geweest. En dat is heel mooi gedaan. Ook netjes, hè? Als je nou naar de website van School Lindenstein gaat, heb je dat gezien? Ja. Hier is hem. Ja. En je staat er maar 1 keer op? Ja, ik sta er maar 1 keer op, dus dat... doet hij het nu net wel. Ja, hij doet het. Ja. Nou, ik ben Mark, ik ben 18 jaar. Ik zit nu 4 jaar op Lindenstein. En dat gaat me heel goed. Ik loop stage bij op het Tempel. Of eigenlijk, ik werk er al, want ik heb een indicatie van het WMO. Op woensdag ben ik alleen nog op school. Dit is echt, zeg maar, dat je een te laag niveau hebt om het mbo te doen, zeg maar. En daarom zijn hier dus ook de praktijkklassen. Daarmee leer je dus hoe het is om in de arbeidsmarkt te werken. Ik zou eigenlijk graag wel tuinman willen worden eigenlijk. Mijn moeder die kwam er voor het eerst op, op het Timpen. Dat is ook wel een leuke plek voor jou. Toen heb ik dat gemeld aan Buwe. Buwe is begeleider dus, om een stageplek te krijgen. En hij komt ook vaak langs. Wordt goed geregeld hier altijd. Hoe gaat het, jongen? Ja hoor, ja, ik heb bijna ons al snoeid. Dus, Oh, hartstikke mooi. Ja. Heb je de oude er ook uitgehaald? Die bijvoorbeeld? Ja, daar ben ik nog even mee bezig. Nou, geweldig jong. Ja. Straks alles in de kruiwagen en dan is het klaar. Ja. Het werk zelf is sowieso ook wel heel leuk.
Lekker de natuur in en ontspannend.